In de grenzeloze Getenvallei is het potentieel voor waterbuffering, natte natuur en herstel van ecologisch gezonde waterlopen groot. Op een historische kaart van rond 1850 is duidelijk te zien hoe de Kleine Gete door de vallei meandert. De Kleine Gete werd in 1969 rechtgetrokken ter hoogte van Kasteel Hoevewang, waardoor het contact tussen de waterloop en haar vallei verloren ging. Decennia lang focusten de waterbeheerders op het zo snel mogelijk afvoeren van water. Veel waterlopen zijn daarom rechtgetrokken en verbreed. Maar hierdoor werd het probleem van wateroverlast bij hevige neerslag enkel verplaatst, terwijl het risico op droogte en watertekort net toenam. Door het verdwijnen van de natuurlijke rivierstructuur met meanderbochten en veel variatie in stroming en diepte verdwenen ook veel typische plant- en diersoorten. Naast de verbetering van de waterkwaliteit is het daarom belangrijk dat waterlopen opnieuw een meer natuurlijke structuur krijgen om zich te kunnen herstellen. Door een publiek-private samenwerking tussen de Vlaamse milieumaatschappij Kasteel Hoevewang en de familie Lucien Carlens kon een eerste aanzet gegeven worden voor hermeandering van de Kleine Gete in de Getenvallei tussen Elixem en Wang. Door zowel ontwerpbureau Pauwels als ecologisch landschapsontwikkelaar Viva Concept op te nemen in het ontwerpteam en de projectstuurgroep werd de expertise met betrekking tot hermeanderingsprojecten samengebracht met de ecologische kennis van het domein van de Kasteelhoeve en kon er verder gebouwd worden op het landschapsontwikkelingsprogramma dat reeds in uitvoering was. Door de goede verstandhouding met de lokale partners kon het project in een recordtempo gerealiseerd worden. Verspreid over een traject van 800 meter werden door aannemer Krinkels in totaal 5 gedempte meanderbochten van de Kleine Gete opnieuw uitgegraven en aangesloten op de waterloop. De rechtgetrokken bedding werd opgevuld. Door dit hermeanderingsproject werd de waterloop 107 meter langer. Dat draagt bij om de overstromingsdruk in stroomafwaarts gelegen gebieden te verminderen. Dit eerste hermeanderingsproject op privédomein in de Getenvallei is dan ook een voorbeeld voor toekomstige projecten in de regio en past in de visie die door de Getengemeenten ontwikkeld wordt. Al deze realisaties samen zullen het verschil maken om de valleistructuren als robuuste en klimaatbestendige groen-blauwe netwerken te ontwikkelen en om de overstromingsimpact binnen bepaalde grenzen te houden. Het trager afvoeren van water zorgt er ook voor dat er meer water beschikbaar blijft in droge periodes en de impact hiervan op natuur en landbouw kan ingeperkt worden. De werken gebeuren dan ook in uitvoering van de Blue Deal, het actieprogramma van de Vlaamse regering tegen watertekort en droogte. Grote graafwerken gaan gepaard met archeologisch onderzoek, zoals voorzien in de regelgeving. Er werd beroep gedaan op archeologen van Raap en vrijwillige metaaldetectoristen van koepelorganisatie Detectum onder de begeleiding van intergemeentelijke onroerend erfgoeddienst Zuid-Hageland. De gronden werden doorzocht naar sporen van het turbulente verleden dat zich afgespeeld heeft rond de Kleine Gete. Er werden een 250-tal vondsten gedaan, zoals oude munten, gespen, musketkogels en een onderdeel van een pistoolloop. Tijdens de Eerste Slag van Neerwinde op 29 juli 1693 was Château de Wang het hoofdkwartier van Maximiliaan II, Emmanuel de Keurvorst van Beieren en landvoogd van de Vlaamse Nederlanden. Zijn leger maakte deel uit van de Grote Alliantie, aangevoerd door Willem III, standhouder van onder andere Holland en koning van Engeland. Ze voerden een 50.000-tal soldaten aan tegen het Franse leger van Lodewijk XIV met ongeveer 80.000 man. De Fransen braken te Neerwinde door de versperringen en op de wijdse hoogvlakte van Wang werd de bloedigste veldslag van de 17e eeuw uitgevochten. Het beperkte aantal bruggen over de Kleine Gete
waaronder deze van Château de Wang en enkele tijdelijke boomstambruggen, konden de vluchtende soldaten niet verwerken. Vele werden door de Fransen vertrappeld in de zompige riviervallei of verdronken in de kleine geten. Er werden 4 ronde knopen samen aangetroffen in de originele oeverbedding van de kleine geten, waarschijnlijk afkomstig van een uniformjas van een van de 20.000-tal soldaten die sneuvelden. Ook van de 40.000 paarden die de cavalerietroepen telden, bleven er velen dood achter op het slagveld. Op diverse plaatsen zijn dan ook paardenbeenderen aangetroffen. In samenwerking met regionaal landschap Zuid-Hageland en de stad Landen werd de nieuwe natte natuur recreatief ontsloten voor wandelaars. Als wandelbrug over de kleine geten werd er in dit project gekozen voor een constructie bestaande uit 3 eiken boomstammen, als verwijzing naar de tijdelijke boomstambruggen die voor de eerste slag van Neerwinden geplaatst werden om de troepen te kunnen terugtrekken achter de kleine geten. De waterkwaliteit van de kleine geten is nu ondermaats, maar door de hermeandering zullen het zelfzuiverend vermogen en het zuurstofgehalte verhoogd worden. De afwisseling van diepe en ondiepe waterzones, zachthellende binnenbochten met grasachtige begroeiing en steile buitenbochten begroeid met houtkanten bestaande uit elsen en diverse soorten wilgen, zorgt zo voor een grote variatie in stroming en bijhorende leefgebieden voor waterplanten en dieren. Vissoorten zoals de rivierdonderpad zullen zich opnieuw kunnen verspreiden over grotere delen van de waterloop. Ook de ijsvogel wordt hiermee aangetrokken. De buitenbochten van de oevers worden tijdelijk verstevigd met dunne grenen palen en bussels van wilgetakken om het geheel de eerste 2 jaar stabiel te houden en een teveel aan erosie van oevers te voorkomen. Ook wortelstronken van bomen werden ingegraven als natuurlijke oeverversteviging. Nadien zal de natuurlijke vegetatie deze rol overnemen en mag de rivier terug op een natuurlijke manier verder meanderen.